In het dagelijks leven doe ik vertegenwoordigerswerk. Ik werk bij Voordelenhits. Wij zijn een jong en leuk bedrijf. Wij verkopen voordeelkaarten dat je kunt gebruiken in je vrije tijd. Ik heb vorig jaar al meegedaan met Lies in Klaas. Ik vond het een leuke ervaring en daarom wil ik deze jaar eigenlijk nog eens opnieuw beginnen. Dank jullie wel voor jullie aandacht. Ja, normaal was Nathalie nu, maar deze is helaas nog op vakantie. Goedenavond, ik ben Aurélie Spinet, ik ben 16 jaar en woon in Brussel. Mijn hobby's zijn zingen, dansen en acteren. Ik doe mee met de musical Boost. En ja, voilà. Dankjewel voor jullie aandacht. Dankjewel, Aurélie. Ja, ja. Bonjour, ik ben Hilaria Fasciano. Ik ben 21 jaar, woon in Londen, ben zelfstandig. Ik heb een eigen Italiaans restaurant. Als jullie lekker pasta's en pizza's willen komen eten, bel ik dan op nummer 043-48-95-04. Doe deze misverkiezing mee, omdat ik leergierig ben, nieuwsgierig ben en zo leuk en fijn. Dank voor jullie aandacht. Van Messi en Bals. Nogmaals, Nathalie is helaas nog op vakantie, maar ze heeft nog steeds mee voor in de running. Dank u wel. Nu zijn we op de vijf finalisten van Messi België staan. Hier is Jasper, Jens, Serge, Karen en Sylvain. Goedenavond allemaal. Ik ben Jasper, 22 jaar, woon in Lunnen. Ik ben eigenlijk afgestudeerd als chef-kok en met een hotel- en restauranthouder. Maar ik heb mijn passie gevonden in kledingswinkels. Ik werk ondertussen al 4 jaar bij Coolcat als floormanager. En ik doe mee aan deze verkiezing om eens te kijken wat het is achter de schermen en om een leuke ervaring op te doen. Dank u. Goedendag, ik ben Jens Van A, ik ben 18. Ik studeer in een hotel in Hasselt. In het weekend werk ik in een restaurant, een gastronomisch restaurant, Paulis. Zeer lekker. Ik doe mee aan deze verkiezing, omdat ik toch wel eens wil weten hoe het backstage is. Dank u wel voor het luisteren. Goedenavond iedereen, ik ben Serge van der Aura. Ik ben 19 jaar en ik woon in Haastenberg. In het dagelijks leven hou ik me bezig met basketbal. Dat is mijn passie en ik wil ook mijn beroep daarvan maken. Ik doe mee aan deze verkiezing omdat ik ervaring wil opdoen, maar ook voor het avontuur. Dank voor uw aandacht. Goedenavond, ik ben Karim. Ik ben 18 jaar oud en mijn hobby's liggen namelijk bij sporten, voeding en dergelijke. Momenteel studeer ik mechanische vormgevingstechnieken, maar dat is niet echt waar mijn interesses meer liggen, zoals vroeger. Dus ik ben meer op zoek. Ja, Meer een plan om van mijn hobby mijn beroep te maken, namelijk mensen begeleiden en een beetje gezondheid en daar een beroep van te maken. Dank jullie voor je aandacht. Goedenavond allemaal, ik ben Sylvain de Man. Ik ben 24 jaar oud. Ik ben verantwoordelijk in een motoroliefabriek en mijn hobby's zijn ook paardrijden. En vooral jumping en op wedstrijd gaan. Dank u wel.